Wij zijn om ons een klein beetje voor te bereiden op de Heilige Broer en Zusdag van 21 mei vandaag aan het presenteren met onze respectievelijke broer en zus. Maar Maite heeft een speciale bij. Maite heeft haar zus, haar grote zus, denk ik dat het is. Hè? Of ze knikken allebei, ja. Zo mooi. Eva, dag Eva. Goedemiddag. Wat een stem! Wat een stem! Hoe gaat het met de zenuwen? Ça va? Zal wel lukken. Kijk, ik ga je aankondigen en dan Maite zal wel in je schouder knijpen of aan je vinger trekken. Ja, en... ja, dat doe ik. Ja, dat dacht ik wel. Eva, veel succes, hè. Dank je wel. 5:01, het Joe-nieuws, dat krijg je van Eva Goossens. Goedemiddag. Meer studenten kunnen beginnen aan de opleiding tandarts en tandarts. Er is opnieuw geen winnaar bij de rectorverkiezingen in Gent en in Congo is ebola uitgebroken. Vanaf september volgend jaar kunnen meer studenten beginnen aan de opleiding arts en tandarts. Er komen zo'n 150 plaatsen bij. Er zal ook een aparte toets komen voor artsen en tandartsen. En ook de inhoud van de toelatingsproef verandert, zegt minister van Onderwijs Hilde Krevits. Vroeger was het examen vooral een totale kennisproef met heel veel focus op wetenschappen. We willen in de toekomst ook rekening houden met een aantal andere vaardigheden, zoals goede communicatievaardigheden en voor tandartsen bijvoorbeeld ook de handvaardigheid. Het huidige toelatingsexamen werd 20 jaar geleden ingevoerd. De vijfde ronde van de rectorverkiezingen aan de Universiteit van Gent heeft opnieuw geen winnaar opgeleverd. Opnieuw haalde geen enkele kandidaat een 2/3 meerderheid. Vanaf maandag 19 juni start er daarom een nieuwe, verkorte kiesprocedure. Maar die timing is erg vervelend voor de studenten, zegt het Gentse studentenblad Schamper. De volgende rondes vallen eind juni en dat is natuurlijk midden in de examenperiode. Wat dat voor studenten moeilijker gaat zijn om zich te informeren, zeker komen nieuwe kandidaturen, nieuwe duo's die kunnen opkomen. En voor studenten gaat het gewoon moeilijker zijn dan om zich adequaat te informeren over die programma's. België, Nederland en Luxemburg gaan beter samenwerken tegen fraude in de gezondheidssector. Nu wordt er nog te weinig informatie uitgewisseld. Daardoor kunnen dokters of verplegers die in ons land frauderen toch nog werken in het buitenland. Ook al hebben ze hier een boete of een schorsing gekregen, zegt het RESIF. Het feit dat hij bijvoorbeeld zorgen heeft gefactureerd aan de ziekteverzekering die hij niet heeft gepresteerd, wel, daarvoor heeft hij in België een sanctie opgelopen. Hij verhuist naar Nederland omdat de grond onder zijn voeten in België te heet wordt, start daar opnieuw een praktijk op. En kan dat eigenlijk voor de moment althans nog steeds doen zonder dat hem die sanctie achtervolgt. De drie landen gaan samen een platform oprichten waarmee ze die informatie wel kunnen uitwisselen. In het noordoosten van Congo is opnieuw ebola uitgebroken. Volgens de Wereldgezondheidsorganisatie zijn er al 3 doden gevallen. De ziekte is erg dodelijk. 90% van de patiënten kan eraan overlijden. In Guinea brak 3 jaar geleden een grote ebola-epidemie uit. Duizenden mensen in West-Afrika zijn toen gestorven. Maar volgens viroloog Mark Varanst zal het nu niet zo ver komen. Ik denk dat we ons geen zorgen moeten maken omdat Congo een land is wat, misschien spijtig genoeg, veel ervaring heeft met ebola gevallen. Dit gaat minder tot verspreiding leiden dan in 2014 in West-Afrika. Ook omdat dit niet in een hoofdstad is, dit is in een provincie wat verder afgelegen. Op dit moment speelt David Goffin de kwartfinale op het tennistoernooi van Madrid tegen Rafael Nadal. In de eerste set staat het nu 5-4 voor Nadal. 2 weken geleden stonden de twee ook al tegenover elkaar in Monte Carlo. Goffin verloor toen kansloos in 2 sets. Als het van de zoekopdrachten in Google afhangt, dan wordt Blanche zaterdagavond 3e in de finale van het Eurovisie Songfestival. Google analyseerde de zoekopdrachten in alle deelnemende landen en verdeelde zo de punten. Portugal zal volgens Google winnen. Nederland zou pas 18e worden. Vanavond vallen er nog enkele buien, mogelijk met onweer. Morgen af en toe bewolkt, met lokaal enkele buien rond 19 graden. Zondag 18 graden en vooral na de middag buien. Na het weekend krijgen we mooi, droog en warm weer. Dankjewel. Spannend. Zeg, Eva, ik lees maar even. Hè. Zware concurrentie. Joe heeft er een nieuwslezer eens bij. Wat een stem. Eva, zo sexy. Maar zeg, wat een stem. Zo zwoel. Dezelfde stem als de zus van als Maite. Fijn initiatief. Ja, maar ik blijf hier wel werken. Hè. Laat dat duidelijk zijn. Hè. En ik blijf mijn huidige job wel doen. Eva, hoe was het?
heel spannend, maar ik vond het eigenlijk toch wel leuk. In het begin was ik wat zenuwachtig, maar op den duur kwam ik er wel door. Dus ça va. Ja? Ja, en het is een grote zus, dus zij heeft mij eigenlijk een beetje leren lezen, hè. Ah, ja, natuurlijk. Zeg. Klein beetje wel. Ja. Oh, zeg, zo emotioneel in het nieuws, Kot. Eva, fantastisch gedaan. Dank je wel. Graag gedaan.